Familie en collega's, mijn zus en ik brengen jullie graag onze kerstboodschap. 2012 was een jaar die in het teken stond van plezier en vriendschap. Turnen stond afgelopen jaar weer centraal, maar hiermee vertellen we jullie niet echt een nieuw verhaal. Mijn zus lukte eindelijk haar handenstand. Nu juist nog leren werken met haar verstand. Oh, er waren heel wat mooie wedstrijden voor jullie, maar ze zal hard moeten blijven werken als ik het zo zie. We moesten dit jaar afscheid nemen van onze lieve grootopa Sap. Plots ging het jammer genoeg allemaal veel te rap. Papa was ook in 2012 veel met voetbal in de weer. Maar als we hem mogen geloven, is het zijn laatste jaar alweer. Mama voert ons door heel het land, maar al bij al vond ze het ook toch plezant. 2013 staat nu voor de deur, mag het een jaar worden zonder al te veel gezeur. Als je al eens een minder dag hebt, kijk dan eens goed rond en denk dan, ik ben tenminste gezond. Hopelijk wordt 2013 een spetterend jaar waar we goed zorgen voor elkaar. Zalig kerstfeest en gelukkig nieuw!